Nee. Start hem in. Elmers van Assouwe ben ik van Duitse bloed. Kun je die vinden? Als je het over de duivel hebt, daar is die, jawel. Oh! Kijk eens, keurig op tijd zeg. Ja, keurig op tijd. We gaan vandaag weg, hè? We gaan vandaag op zoek naar de ideale opstelling en dat doen we vandaag op de middelbare school. Vaak heb je niet gekeken vorige keer, hè? Nee, 4-3-3 was een beetje te vies, ja. Maar het werd 5-3-2 uiteindelijk. Nee, het is volledig in de wind geslagen. Dat vliegtuig dat we besteld hadden, ook niks mee gedaan? Niks mee gedaan, helaas. In deze derde aflevering van 17 miljoen bondscoaches gaan we weer op zoek naar de ideale opstelling. Wel de complimenten vorige keer die te zeuren, maar je kan goed rijden. Nou, dit kon ook niet heel ver dan de vorige keer. Oh, eindelijk gisteren. Hoor jij even op? Ja. We hebben Nederland één keer zien spelen nu, maar zijn we tevreden met die opstelling? We reizen het land door en vragen het vandaag aan scholieren. Ik zou sowieso een andere opstelling spelen. Ik zou 4-3-3 gewoon spelen. Blijf 5-3-2 spelen. 5-3-2 kan je wel spelen, maar ik zou dat doen tegen grotere teams. Dus ik zou gelijk 4-3-3 zeggen. Ik breng me naar 4 verdedigers. 4-3-3 heeft dus nog steeds de voorkeur. Maar hoe beginnen we dan? We zullen eens kijken of wat wij hiervan kunnen maken. Ja, want welk vak geeft u? Ik geef Duits. We gaan dus van 5 naar 4 verdedigers. Wie wordt het kind van de rekening? Het kind van de rekening gaat Timber worden. Ik zou Blind eruit halen. Okay. Daar zou ik te licht voor neerzetten. Ik ben niet zo fan van De Vrij, dus die haal ik eraf. In de competitie en zo is hij wel goed. Dus is voor denk ik De Licht en Timber zo. De Vrij zou ik rechts zetten. En dan De Licht links. Blind eraf. Kijk, dan gaat Blind er wel. Offer ik wel op. Blind heeft je niet overtuigd? Nee, ik vind Blind niet zo goed. Maar Timber mag wel blijven staan. De jonkies krijgen de voorkeur boven de ervaring. Ja, Timber komt uit Lunette, hè? Oh, kijk. Dat is de buurt waar ik ook vandaan kom, dus die mag wel blijven staan. Maar Van Aanholt bijvoorbeeld, die blijft gewoon staan? Nee, daar komt wel Wijndal. Oh ja, die heb je ook nog. Ja. Hier gaan we wel even omwisselen. Ah, kijk, toch een wisseltje. Er wordt gelijk al volop gewisseld door deze jonge bondscoaches. Vooral Van Aanholt en Blind lijken het kind van de rekening te worden. Frank de Boer, als ik uw nieuwe assistentcoach word, winnen we sowieso het EK. Door naar het middenveld, want zijn de middelbare scholieren daar net zo vernietigend? Die zou ik wel zo laten. Speel gewoon goed. Prima. Drone natuurlijk veel kritiek gekregen, maar die vond je sterk genoeg spelen om te laten staan? Ja, we hebben wel een beetje verdediger nodig. Een beetje die de boel kan opruimen. Er hoeft niet heel veel op te vallen of zo, maar als hij gewoon veel ballen verovert, hoeft hij niet voor de rest iets bijzonders met de bal te doen. Frenkie de Jong laat ik sowieso staan en Wijnaldum ook. Drone vind ik een beetje matig. En dan speel ik. Ja, mooi hè? Kijk, speel ik Gravenberg denk ik. Dit is goed, hij heeft goed gespeeld bij Ajax. Ook hier verdwijnt er eentje. Dat is ook 100% zeker. En dat is Drone, die gaat er ook uit. Ja, het is toch aanvallend. Dus ik denk dat ik op dit moment zou gaan kiezen voor Gravenberg. Dan heb je er dus 3 op het middenveld. Wijnaldum zo, De Jong. En dan, ik vind Drone niet slecht, maar ik zeg wel Gravenberg. Waarom? Betere voetballen. Meer inzicht, meer, ook wat meer aanvallend. Die Drone is wel verdedigend, wel goed, maar... Is het niet juist goed om zo'n sloper op het middenveld te hebben? Ik zeg eerder graag, hij kan ook gewoon goed verdedigen, dus zo zou ik het doen. Drone mag de bank warm houden als het aan deze bondscoaches ligt. Gravenberg komt daarvoor in de ploeg. Tot slot, hoe gaat de aanval eruit zien? Weghorst zet ik gewoon in de punt, want die heeft goed seizoen gedraaid. En een doelpuntje meegeprikt natuurlijk. Ja, zeker. En Depay wil ik ook nog een keer zien op links, daar is hij volgens mij best goed. Even kijken wie ik op rechts buiten speel. Wie krijgt het laatste plekje in jouw opstelling? Wat ontzettend spannend. Ja, kijk. Ik kan Malen wel een keer op rechts, vind ik wel grappig. Oké. Nee, nou, maar Malen kan echt niet. Heb je eigenlijk 3 spitsen voor je staan? Malen kan echt niet op rechts. Ja, Guus, doe ik voor jou, hè? Ja, Weghorst gaat eruit. Oké. Malen. Dat kom ik heel zelfverzekerd. Ja, ik ben niet zo overtuigd van Weghorst eigenlijk. De Pai gaat in het midden, die gaat de goals maken voor Nederland. Dan zou ik Malen op links zetten en Berghuis via rechts. Kijk, dus bijna de hele aanval gaat op de schop. Ja, we moeten wel anders aanpakken. Nou, dan hebben we nog 2 mannen voorin. Ja, dan ga ik Malen voor Weghorst erin zetten. Zo. Waarom? Ik vind Malen gevaarlijker.
Die heeft meer snelheid, meer diepteacties. Oké, okay, en Depay, dat is ook een zekerheidje dan? Ja, dat is ook een zekerheidje. Die vind ik de belangrijkste speler. Berghuis moet er gewoon in. Berghuis gaat erin? Ja, die gaat er even bij mij in. Ja, ja. Dus Depay blijft, gaat naar links. Wout, die heb ik zelf als eerste voor gekozen om die erin te zetten. Die mag er echt niet uit. Depay, vanzelfsprekend. En Berghuis, die heeft ja, acties waar ik zeer van kan genieten. Ja. Dus deze basiself zou ik graag zien tegen Oostenrijk. Misschien nog een laatste succesquote voor de Nederlanders dan in het Duits misschien. Wat zou u dan zeggen? Hals und Beinbruch. Zo, was hem hem? Ja, lekker man. Ingepakt, hartstikke. Ja. Op naar huis. Wat is de conclusie? 4-3-3 in plaats van 5-3-2. En er ligt erin. En de Roon eruit volgens mij, toch? En de Roon is niet zo populair, hè? Weet je het een beetje mee eens eigenlijk? Ja. Ik vond de Roon wel aardig spelen. Maar ik kom er over het algemeen redelijk in vinden, hoor. Jawel, jawel, jawel. Nou goed, gaan wij nog even een biertje doen ergens? Ja, ja, als je me daarna thuis opzet, vind ik alles prima. Ik denk dat je lekker met OV kan. Oké, super. Dag. Hoi. Doei.